vond het wel heel erg leuk, ja. Ja, heel leuk. Ik heb erg genoten. Een heel divers programma. We hebben het zin in het theaterseizoen. Eigenlijk vanaf het begin dat vriendenavonden waren, zijn we altijd gekomen, ja. Nee, ik ga eigenlijk bijna elk jaar. Ik ben meer dan 10 jaar vriend van. Ik had gehoord dat het was en ik had gehoord dat het vorig jaar heel leuk was. Dus ik dacht, nou, dan moet ik er dit jaar bij zijn, ja. Ja, je steunt een goed doel, maar het is ook gewoon leuk om hier aanwezig te zijn. Dus. Vooral het illusionisme in het begin. Vond ik erg mooi. Nou, ik ben heel nieuwsgierig. Ga ik naar dat Nederlandse theaterfestival. Daar zou ik wel graag naartoe willen. In februari is dat. We hebben vandaag ook al Sister Act hebben we al geboekt voor volgend jaar. We hebben al kaartjes voor de première. Dus we gaan ook morgen alle kaartjes die er zijn gaan we bestellen, denk ik. De twee wat de muziek maakten met de gitaar en de accordeon vond ik erg leuk. Ik hoorde van mensen dat Jesus Christ Superstar heel mooi is. Die hebben hem al gezien. En ja, misschien dat ik daar ook wel naartoe ga. En ik vond Sanne Wallis de Vries ook erg grappig. Ook hoe ze afscheid nam dat ze de oude koningin nadeed. Lieve mensen, beste burgers van Limburg. Ik ben blij dat u in grote getalen naar deze seizoensopening bent gekomen. Maar goed, er zijn ook allerlei voorstellingen die zijn nog niet aan bod geweest. We hebben natuurlijk wel het boekje al doorgelezen. Dus we hebben wel al dingen aangestreept die we graag willen zien.